deze nieuwe video van Polestar. Wij gaan naar de winkel. Ik hoop dat de batterij het uithoudt, want ik heb die vergeten op te laden. Dus we gaan eens kijken wat we gaan kopen in de winkel, want dat weet ik nog niet. Het weer is ook helemaal anders dan gisteren, want gisteren was nog echt wel... Ja, de zon schijnt niet dat het nu misschien niet koud is, dat weet ik nog niet, maar we gaan het wel zien. Maar ik denk niet dat het koud is, uit welke temperatuur het wel zijn, maar momenteel is er verhoogde kans op onweer. Dus moeten we wel wat voorzichtig zijn. Er is ook kans op wateroverlast zijn en al die dingen, dat heb ik gezegd. Dus een code geel, alleen dat heb ik toch gelezen. Maar dat is geen enkel probleem om naar de winkel te gaan natuurlijk. Dus we zijn er klaar voor om te gaan. Wat gaan we halen? We gaan pizza en lasagne halen en allemaal die dingen. Dus laten we maar snel vertrekken. Dan zijn we rapper terug. We moesten het uitbarsten. Dat we dan toch terug zijn hier in het huis. Dus ik ga jullie meepakken. Allee, dat is ook de bedoeling om jullie mee te pakken. Dus papa, Jenny, die heeft voor hen iets gekocht in de winkel. Zo ziet het eruit. Namelijk zeer lekker, denk ik wel. Ik kan het niet proeven, ik weet het niet. Maar dit is dus voor de konijntjes. Muffin heeft zich nu verzet, waardoor dat hij nu niet meer in beeld komt. Maar ik ga het hem geven en het ziet er toch zeer lekker uit. En het is ook gewoon schattig om te zien dat je dat beestje een hartje geeft eigenlijk. Nu zit dat beestje juist verkeerd om het goed te kunnen filmen. Ja, in ieder geval. Het ziet er wel lekker uit, want ze is zwaar aan het eten. De andere zit te wachten van en ik. Ja, wow, dan is dat een beetje in beeld. Je krijgt ook snuffel. Hier gaat de liefde letterlijk door de maag. Zodat jullie wel weten, hebben we nog een konijntje. En die kreeg natuurlijk ook dit leuke hartje. Dus dat heb ik ook. Ze neemt het al aan. Om het te eten. Ze verdient dat ook. Dus ik het mooie hartje. En ja, dat ze nu opeten. Het zien hoe schattig het is. Ik heb eens een fotootje maken voor op het Instagram. Altijd. Zo, we zijn nu binnen in de Aldi en nog eens kijken de appelmoes. Dat moeten we zeker hebben, appelmoes. En dan gaan we nu de andere dingen. Het is zeker niet koud buiten. Dus ik kon hem niet kennen. Dat is ook gedaan. Dus ik moet gaan doen. En dat is eigenlijk alles wat ik moet hebben. Dus we gaan er op de kat zitten. Zo. Richting de kassa. Het is altijd zo raar om te filmen. Dat is na zoveel altijd zo van. Oké. Dus dat is wel wat. Ik word dat wel gewoon uiteindelijk, denk ik. Dat is toch altijd. Een beetje
dingetjes zeggen, snap je? Zo, we zitten in de kar. En we zijn aankomen in het Avond Shopping Center. Ik ga even gewoon een beetje wandelen. Zo kopen ga ik niet doen. Gewoon is gewoon wandelen, we zien het wel. Wat we... En ook eens kijken naar de nieuwe speelgoedwinkel, want er is een nieuwe speelgoedwinkel gekomen. Dus te kijken en ook wel eens kijken wat we kunnen kopen. Voor als kind een jarig is, het is niet veel. Ik kan niet zeggen wat, maar we gaan even naar binnen. Zo, we zijn weer uit het Avond Shopping Center. Een paar dingen gezien. Niet te duur. Ik is geen natuurlijk heel veel waard. Nu staat het. Nu richting het zwaard. Maar dat we niet kunnen gaan varen zijn met de ballon. Ik dacht maar toch, ja, ik kan er heel de week naar uit. Heel de week mooi weer. Ik dacht dat je gaat varen. Slecht weer. En ik had spijtig. Goed. Ik weet niet of te veel tegen doen. Stomme dingen. Ja, dat is die fietsding. Als dag meneer of ben zo fucking mok. Dat deden ze vroeger niet. Dus nu wel, daar ben ik al blij mee. Dat ze meer en meer beseffen dat ik een jongen ben. We hoeven hier niet te wachten, want wij hebben een pijl erop staat dat je hier mag fietsen. Dus je rechts af moet. Dus niet te wachten daar. Binnenkort gaan we nog naar de bioscoop. Pieter komt heen. Ik kijk echt wel naar uit om dat iets te doen. En eigenlijk nog eens de bioscoop. Maar hier moeten we zijn om binnen te gaan. Zo. Even zien plaatsen.
konijn even buiten gelaten, want binnen is het al wat warmer, dus ik hoop dat ze buiten beter wat dingen kan doen. Kom, we gaan de garage op. Dus, wat is dat? Open en dan zijn we dus buiten. Wat je dan zei, binnen is het warmer dan buiten. Dus het is beter dat ze wat buiten gaat chillen dan in de warmte te wachten tot waar je echt wel ziek van wordt. Binnen is het nu momenteel 25,5 graden. Momenteel. Dus het is beter te chillen buiten. Ik kon eigenlijk dat soms niet door dat hij beter buiten kan. Dus zit ik niet even buiten. Dus die is ook ergens onder de zetel, denk ik, ook om af te koelen. Vandaag toch nog maar één keer aangesproken vandaag. Ik word heel vaak herkend nu doordat ik op TikTok bijna 20.000 volgers heb. Op YouTube is dat 500 en wat. Ik vind het niet. Dat is trouwens nog de fiets. Hierin. Zullen we weer thuis zijn? Kun je daarop zetten? Dus nemen we dat mee naar binnen. Nou, de twee zit ook te wachten. Zie ik daar nu? Zeg, en ik dan? Zo. Er mag alles in de ijskasten. Voilà. En de pizza die ga ik meenemen. Je ziet me niet. Zo. Dus we gaan de pizza klaarmaken. In de oven steken. Dus ook naar buiten gaan. Je mag buiten blijven, muffin. De zeil begint te regenen. Waarom als ze die er altijd in steken, dat die olijf, weet ik niet. Want ik denk niet dat er veel mensen die opeten. Denk ik, hè. Ik heb toch alles eens niet. Maar er zullen misschien wel mensen zijn die dat opeten. Maar ik haal die er altijd uit. Zo, dat is beginnen onweren en regenen. Dus, maar het is wel een beetje frisser nu momenteel. Dus, ja, dat was nodig ook, hè. Ik hoor je niet. Oké, dat is goed dat je niet horen. Dus... zo sluiten we ook de video af. Vond je dit een leuke video? Vergeet niet te abonneren en morgen zijn we weer.